Als de olifanten uit haar nachtverblijf komen, binnen alle eigen jochten op Mauk. Beschermen tussen de poorten van mem en tante valt het nog net daar om een glimp op te vangen van de Lietse olifant. Wiebo Walstra werkt het zo'n 1990 in de Emmer Beste tuin. Het is zijn 5e olifantenjong. Nou, hoe bijzonder is dit? Ja, heel bijzonder. Hè? We hadden het al vaker meemaken, volle vaker, maar dit is de allereerste keer in Wildlands. En daar ben ik hartstikke blij mee. Maar het is de eerste jong van Mekong, dus naar je boel. Zeg maar, die is hier nu 2 jaar, 37 jaar oud. En die weer nog maar krijgt. En toen had er eigenlijk vandaag al 2 Dutsen en dat wie we gelijk bingo. Aha. Want we verwachten je dit hier nog in. Het kan elk moment, ergens deze maand komt er nog in elk geval. En is dat nog de verdienste van de verzwargers of is het echt puur olifant zelf? Ja, puur van de verzwargers natuurlijk. Nee. Ze maakt al jezelf aan en maar er een beetje geluk bij haar. Maar dit gaat echt super. Zo'n nieuwe bul, als die komt, het maar wat je dekt er überhaupt. Dat is hartstikke altijd een garage van. En hij weer nog maar krijgen en 3 vandaag begonnen al te dekken. Dus dat is super. Heb je er blootje is de bedoeling? Mijn hierdacht zullen net meer bij zijn rennen waarschijnlijk. Of hij mag wel heel rustig van karakter zijn. En dan kan hij blijven of in een aparte groep of hij gaat naar een aparte groep. Zo werkt dat. En jouzelf, je bloot Erik nog leven? Ik heb geen plan om je bij te gaan. Nee, goed net zien. En Mauk ek wel zat te zien. Al is het zo'n tieren wel even wen voor Elsenien.